Hallo iedereen, goedemiddag. Welkom weer bij een nieuwe video op ons kanaal en welkom bij een nieuwe vlog. Het leek ons leuk om weer eens een keer zo'n dagelijkse vlog voor jullie op te nemen, want ik heb het gevoel dat het alweer best wel een lange tijd geleden is. En ik zit nu nog thuis, maar ik heb zo meteen met Tara afgesproken op het station, want we hebben vandaag twee events op de planning staan in Amsterdam. Ik heb trouwens deze dagen een hele gezellige en speciale gast, namelijk Rama. Kijk hem dan lekker liggen. Dit is de kat van mijn ouders en ik ben een paar dagjes gewoon op hem aan het oppassen. Kijk hoe lekker fluffy die is. Ook hoi vanaf mijn kant. Ik ben heel even een koffiebreak aan het nemen op dit moment, want ik heb net twee video's opgenomen. Of tenminste niet volledige video's, maar delen van video's die binnenkort online komen. Maar die gewoon meerdere dagen nodig hebben om te filmen. Ik moet zeggen dat ik het laatste tijd echt lekker veel inspiratie heb. Dus van alles waarvan ik denk, dit wil ik filmen of dit wil ik doen, heb ik zoiets van, dat ga ik gewoon lekker doen. Dus dat gaan jullie binnenkort zien. Als je ons EndlessWeekend.nl account nog niet volgt op Instagram, doe dat dan zeker. Want daar geven we wel wat meer behind the scenes. Ik ben nu heel even aan het chillen. Dan ga ik me straks heel even omkleden, want ik vind dit wel heel erg casual om straks naar een event te gaan samen met Larissa. En ik heb ook wel echt heel erg een glim gezicht, omdat het zo ontzettend warm is. Even mijn make-up fixen, straks omkleden en dan lekker met Larissa Amsterdam in. Zo, ik heb me omgekleed. Dit pak heb ik aangetrokken van Ted Baker. Deze laarsjes van Sasha en dan deze riem. Komen alleen best wel wat kreuken in, omdat het gemaakt is van katoen. Dus ik ga nog eventjes die kreuken eruit halen en dan ben ik wel klaar om te gaan. Ik heb maar even een badjas aangetrokken. En ik ga de kreuken er proberen uit te halen met deze stomer. Wish me luck. Zo, die kreukels zijn eruit. Dan ga ik nu naar Larissa toe. In Amsterdam met haar en het is lekker gezellig druk, zoals je kan zien. Druk, ja. Nou, we lopen in ieder geval in het centrum en we zijn onderweg naar een persbureau dat wat verder op het Brokin zit, want die hebben een open dag en dan gaan we even kijken wat voor leuke dingetjes ze hebben. Dus dat is afspraak nummer 1. Wij zijn nu net naar buiten aan het lopen op zoek naar vervoersmiddel voor het volgende event. We hadden eigenlijk het plan om een scooter te nemen van Felix. Felix, toch? Felix. Maar die was niet beschikbaar. Wat ik hier heb zijn twee goodiebags die we net hebben gekregen. Super leuk. Ik zal even laten zien. Dus we hebben allemaal mooie spulletjes meegekregen. Super bedankt daarvoor. Dus nu gaan we waarschijnlijk eventjes een trammetje pakken, want het regent en lopen is ook even geen doel. Oh, je bent ook zo lief, hè?
Hey. Wat ben je helemaal aan het doen daar met die kop? Ik ben 1 seconde thuis en moet je kijken naar haar broek. Oh my god. En Rama? Allemaal fluffies voor jou. Oh. Oeh. Oké. Okay. Dit was misschien niet de allerslimste slaasje. Ik ben een beetje inventief aan het doen, omdat ik gewoon te lui ben om het statief te pakken. Maar volgens mij werkt dit wel. Ja. Oké. Okay. We waren net geweest naar het event van Maria Nila's, een heel mooi vegan merk. En het draaide om de maskers met kleurtinten erin. Waarmee je dus tijdelijk een kleurtje aan je haar kunt geven. En deze heb ik al een keer eerder gebruikt in donkerbruin. Om zeg maar die uitgroei dan weg te werken. En het werkt super goed. Een review ervan vind je in de beschrijving. Want die hebben Larissa en ik al een tijdje geleden geschreven. En dit event draaide eigenlijk om de nieuwe kleurtjes. Waarmee je dus ook een beetje kan mixen en matchen. Totdat je ja, iets leuks hebt of iets passends hebt voor jezelf. Dus dit is bijvoorbeeld een cherry red. En dan heb ik hier nog een peach. En een lavender. Dus we hebben gewoon 3 van deze gekregen. Dat is echt super cool. Heel erg leuk om mee te experimenteren. En we hebben daarnaast natuurlijk ook nog onze eigen creaties meegekregen. Die we maakten tijdens het event. Dus ik heb er een aantal gemaakt. Ik heb een mix gemaakt met een bruine kleur. Dan heb ik ook nog eentje met wat meer roodbruin. Dan heb ik nog blauw meegenomen. En zwart-blauw. Dat leek me wel heel erg cool om even mee te experimenteren. En het is echt super fijn voor je haar. Het maakt het gewoon echt super zacht. Ik ben sowieso heel erg fan van dit merk. Dus ik dacht, laat nog eventjes aan jullie zien wat we hadden meegekregen. En zoals je ziet heb ik mijn badjes alweer aangetrokken. Dus ik ga gewoon even lekker chillen op de bank nu. En even met mijn voet omhoog. Of misschien ga ik even een voetenbadje maken. Want ja, ik heb heel erg last van mijn voeten. Omdat ik de hele dag op hak heb gelopen. Zo moet je dit zien trouwens. Het lijkt wel een of andere Bob Ross tekening zo. Want dit is gewoon eigenlijk de ondergaande zon. Zo mooi. Zo, we zijn inmiddels naar mijn badkamer verhuisd. Want het lijkt me heel erg leuk om in ieder geval 1 van de 3 kleurtjes die ik vanmiddag op het event heb, zelf heb gemengd. Om die uit te proberen in mijn haar. Want zoals je wel kan zien, ik heb bruin haar. Maar aan de onderkant heb ik weer wat lichtere plukjes. Dus ik dacht, daar kan 1 van die haarkleuren wel redelijk duidelijk nog zichtbaar op zijn. Dus het leek me leuk om dat onderste gedeelte van mijn haar onder handen te nemen. En ik zit een beetje te twijfelen tussen de paarse verf die ik heb gemaakt. Of deze variant is net ietsje blauwer. Ik denk dat ik gewoon voor deze kleur ga. Want die zit ook net ietsje minder in. En mocht ik net niet genoeg hebben voor al mijn haar, dan doe ik gewoon nog een klein beetje van dit erdoorheen. Officieel gezien moet mijn haar eigenlijk gewassen zijn. En moet ik het daarna handdoek droog maken. Maar omdat het nu alleen om de puntjes van mijn haar gaat. En ik niet heel veel zin heb om helemaal onder de douche te stappen. Ga ik gewoon een beetje mijn haar lichtjes nat maken, dan weer een klein beetje droog en dan gaat het kleurtje erin. Let's do this! Dat ik dus inderdaad de verf ook wat hoger in mijn haar heb gedaan. Dus dat ik wel waarschijnlijk mijn hele haar moet gaan uitwassen. Want anders lukt het niet. Maar goed. Ik hoef niet zo erg lang in te laten. Namelijk maar 3 tot 10 minuten. Dus ik ga denk gewoon voor de 10 minuten. Omdat mijn haar zo donker is. En omdat ik natuurlijk wel wil dat je het een beetje kan zien. Dus mocht die 10 minuten over zijn. Dan ga ik het uitwassen. En wanneer het daarna dan gedroogd is, dan ga ik jullie het resultaat laten zien. Hey, hoi! Het is inmiddels de volgende dag. Ik kreeg gisteren mijn haar namelijk niet zo erg goed droog. En tegelijkertijd kon ik ook echt niet uit mijn woorden komen, omdat ik best wel moe was. Dus ik dacht, volgens mij is iedereen's leven beter als ik gewoon eventjes wacht en de volgende dag de camera weer aanzet, zodat ik een beetje uit mijn woorden kom. Ik moet heel even Rama helpen. Moment. Ja, kom dan!
Lol. Ik moest meneer eventjes helpen onder die deken te liggen. Oh, ze is schattig. Anyways, om weer on topic te zijn, mijn haar. Kijk, je kan het echt wel, je ziet het, wauw. Ja, je ziet het heel erg goed. Oké, ik moet toegeven dat ik gisteren niet een hele goede before foto of filmmoment heb gefilmd voor jullie. Maar ik kan je in ieder geval vertellen dat mijn haar een beetje weer blond aan het worden was. Want nog niet alle blond was er laatst uitgeknipt. En als je nu zo kijkt, dan zie je echt wel van die rode momenten hierin zitten. Ik had eigenlijk in mijn hoofd dat het wat meer paars zou worden. Maar ik denk omdat mijn haar zo donker is en het al een hele rode gloed van zichzelf heeft, dat het gewoon wat meer het rood heeft gepakt. Kijk, en hier zie je ook echt wel zo'n mooie rode gloed erin zitten. Ik vind het wel echt heel erg leuk. Het is heel subtiel, maar I love it. Dus dit blijft er nu een aantal wasbeurten in zitten, want het gaat er gewoon weer helemaal uit. Ik denk als het helemaal eruit is, dan ga ik die andere kleur proberen. Die is wat meer blauw en wat koeler. En mocht ik dat doen, ik zal het denk ik wel even op mijn Instagram stories delen. Dus zorg er zeker voor dat je me volgt ook op Instagram. Zorg er ook voor dat je Tara volgt op Instagram. Vinden we ook heel erg gezellig. Dit is even het resultaat dat ik met jullie nog wilde delen om deze vlog af te sluiten. Ik hoop dat je het leuk vond om weer eens een keer een dagelijkse vlog op ons kanaal te zien. Geef hem vooral een duimpje omhoog als je hem gezellig vond. En laat me eventjes in de comments weten wat je ervan vond. En dan wil ik je heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. Extra video overigens. En dan zien we jullie heel snel weer terug in de volgende video op ons kanaal. Doei!